Ja, goeiedag. Dit is weer een van mijn gevreesde besprekken. Dit keer van de mannen nummer 3. Dit is hem. Hij is er al even uit, ja. Hij is van maart. Dat ik moet even opzitten. Ik ga er even gauw terug in. Vond ik de vorige mannen wel goed van kwaliteit. Dan wordt het aan zo, bij deze wordt het al dadelijk bedoeld. Toch, ja, ik vind een heel vervelend stuk van haatredacteur Ernst Bruinsma. Oh, een heel aardige man, hè. Zeg niks verkeerd maar zeggen. Maar ja, een heel oudmannig stuk over de vreselijke gevaren van het internet. Ja, ik bedoel, internet is toch prachtig. Wikileaks, dit filmpje. Nou, hier moest ik net zien. Dus net zo zeuren over internet. Het loopt net om het medium. Het loopt om, ja, de pimpels big gekken die erop zitten. Dat is weer. Goed. Gerrit Postma. Nou, van het deed niks dan goeds. Dus ik zei er niks hoor. Ja, een heel aardig parteer maar Jitske Kingma. Die is nou uit jouwer. Ja, het ik even schrooster west, maar dat. Ze kon net over mijn kritieken. Ja, ken ik gewoon zeg net, eerlijk zijn. Maar goed. Gerben Abma, daar wil ik niks meer van weten van die vent. Een architect, interesseert me net architectuur. Verhaal van Jaap Krol, even zien, hier gaat het al lezen. Oh ja, hoe een jonkje, dat mij Meccano wat het. Dus mij ik het hier iets ik wil dienen, maar ik weet het niet meer. Ah, leuk verhaal. Oké. Titus Bransma, nou, ik ben net een Rooms, dus dat slaan we oor. Het raast 100 protters van Wobba Atsma. Ik heb het nog gelezen. Nee, ik heb het nog net gelezen. Dus dat pad nog even, hè. Oké, Peteerma Hendrik Beekman. Een mooie snor had de man. Zo, dat slag het mij nog net. Zo'n snor. Zo, daar komt er aan. Hendrik Beekman. Nee, nou ja, goed, ik doe mijn best met die snor. Misschien kun je het zo een beetje zien. Nou ja, het is nog maar van 12 weken, hè. Dat, er zit nog wel wat groei in. Het is mooi groeizaam waar hier in Greens in april. Hendrik Beekman, die had een boekje maken met Josse Daan. Nou, ik vind het zo, een beetje steriel ook om dat werk van Beekman. Zo. Maar goed, in beelden, maar ik net in een boekje zien, maar in het echt. Je moet eromheen herinneren. Hé, het riemt. André Brals is altijd leuk. Illustrator Ate van der Werf, nooit van Jet. Jan Arends is een van mijn favoriete schreeuwers. Dus alles goed wat er geschreven wordt. Gedichten van Arjan Hut, ja, het was minder best. Het is geen wutkakkerij deze keer. Dus hij heeft mijn goeie riet te gewoon opvolgen. En zei, jet het ik. Ja, zo'n, dit is een verschrikking. Ik lees het net hier, Harman Wind. Maar zo'n nog eens naar die Kitsch Biedermeier tekeningen. Die erbij staan. God. Nee, ik zie moderne kunst is helemaal onder de illustrator Pieter Karreite voorbij gegaan. Jas is wat een kitsch. Die kent Janneke Brinkman wel. Of het is gewoon een libelle troep dat je het net in een cultureel haarzelf of hemzelfs, dat weet ik nooit, respecteren blijft. Je hebt het net thuis. Goed. Romke Toering, het toneel, het slabbe oer.
Van trouwen komt trouwen. Ach, heet zo'n werindeling. Interesseert me net. Dichters die filmmatje. Ja, dat lijkt me wel een aardig film. Ik kan nog net jongen van Elmar Kupper. Dan moet er hem maar even op YouTube zetten en dan kan ik hem ook zien. Was is er nog een fietsen. Mooi. En dan werd eens een tekening van dinges. Nou, we gaan hem over uit. Tja, op naar de volgende mannen.